Hoi, nou welkom. Het hangt. Gisteren alles uitgestald, nu hangt het ook echt, komt het van de grond. We zijn waar? De wolk van het Museum de Fundatie in Zwolle, my hometown. Ik ben trots dat ik hier een expositie mag hebben met uitzicht op de Peperbus, met uitzicht met Noorderlicht op Lofoten, de titel van de tentoonstelling. Dit is Kampen en dat heb ik verwerkt. En dat wil ik wil plekken die ik herkenbaar zijn, waar ik ben geweest, waar ik iets mee heb, die wil ik in een andere plek zetten. Zoals collages knippen. Dat idee dat je meerdere dingen tegelijk kunt laten zien. En dan haal je er vanzelfsprekendheid weg. Van, oh, dat is Kampen. Daar kan je eens goed een mooie foto voor maken. Kampen, dat zijn mijn roots. Daar begon voor mij de kunstacademie. En dat je de kunst leert kennen. Ja, je doet ook iets met horizons. Als je plaatsbepalingen schildert. Ja, en waar kijk je naar? Waar is je horizon? En dat is heel leuk om daar helemaal op los te gaan als schilderend. Aan de ene kant laat je de dynamiek zien, het moment. En dat je helemaal los kunt gaan ook in precisie. En zoals die kade loopt en dat kerkje. En nou, horizon wat ik zei. Niks zo mooi als... En je zoekt naar je rustmomenten in al die hectiek. En dat is een horizon. Ja, en dat doet een landschap ook als je daar zit in het echt, vind ik. En dat vind ik zo leuk van het schilderen. Ik miste heel vaak de link met het echte leven. Kunst, dat is dan afstand en buiten jezelf, vond ik vaak. Door het zelf te schilderen, vond ik het zo leuk. Je vermengt ook het echte leven erin. Bloesem komt ook heel vaak terug in mijn werk. Wat ik zei, dit schilderij begon in januari. Dan komt dat licht al, hè? Dan draait het alweer de goede kant op dat het voorjaar wordt. De dagen worden langer. Ja, je doet als kunstenaar ook iets met licht. En nou, eigenlijk gaat die hele serie er ook wel over. Als je licht wil laten zien, heb je donker nodig. En dat contrast en dat zoeken en dat gevecht soms, dat varieert per schilderij. Dus bloesem voor Kampen uit zijn omgeving gehaald. Ja, zodat het Kampen niet meer... Je maakt ook een soort monument van dat moment. Want wat doe je met al die herinneringen en die beelden en... Waar je bent geweest. En dat gemijmer en soms het zware of dat verlangen. Nou, daar maak je een schilderij van. Kampen. Met bloesem. Dit is een later schilderij. Het oogt heel luchtig en feest en party, bloesem. Maar het is een heel zwaar doek. Want er zit heel veel op. Soms is het heel mooi om vanuit het licht te schilderen. Vanuit een witte ruimte. En dan denk je van... Oh, alles kan gebeuren. Je witte doek, ik leg het vaak op de grond. Ja, wat laat je zien? Als je bedenkt dat een schilderij maar een doek is, maar je vergelijkt het met een soort mentale ruimte. En wat bouw je daar dan op vol? Of wat zoek je dan? Dit was heel vol geschilderd en zwaar en mislukt. Vaak gebruiken en dan vanuit die mislukking werken naar op zoek naar helderheid. En heel veel, waarin heel veel gebeurt. En waarin je dan uiteindelijk weer terugkomt. Naar rust en licht. Ja, dit is echt een constructieschilderij, vind ik. Dat je al die fragmenten van zo'n stad laat zien. Zoals je door de stad loopt. En zoals je die herinneringen hebt. En wat ik zeg, ik hou van die architectuur en de stad. Dat je dan helemaal los kunt gaan. Maar je haalt het uit zijn verband in de zin van... Ja, wat doet kleur? Als kunstenaar voelt ook... Ja, kleur is niet niks. Je gebruikt de kleuren. Kleuren maken alles weer goed, net als de bloesem. Bruggetje van de Torbekkengracht, centrum. Ja, en je speelt ook met wat weer ook, die horizon. Ik vind het helemaal leuk dat zo'n gebied... Ja, dat is een hele andere wereld dan dat weer. Je moet het ook zien als, vergelijk ik vaak als een compositie. Maar dan, schilderen is misschien ook een vrije improvisatie in het uiteindelijke compositie, dat moet wel weer in balans zijn. Zoals je vanuit die zwaarte, uiteindelijk zie je het niet meer, maar ik had het wel nodig om een licht schilderij te maken. Want zo is het leven ook. Die beide dingen zitten erin. En uiteindelijk vind ik wel, moet het een positief, optimistisch schilderij zijn. Nou, ook weer die bloesem erin. Die bloesem, zo mooi wat al door eeuwen en de Japanners al zeiden. Die vergelijking met het, dat je voelt, dat is het leven. Is het leven niet een bloesem wat maar eventjes er is?
En dat het oké is, dat dat het leven is en maar eventjes. Dat vind ik ook zo mooi. Dat je weet dat je er maar even bent en dat het mooi is, ondanks dat die rommel er ook is en niet alles perfect is. Dit is een boom. Als je erin kijkt, denk je, wat is het voor chaos? En pas op afstand zie je, ik heb een overzicht. En weer zo'n link met het echte leven. Die bloesemboom wat je, ja, dat heb ik ook gebruikt van een foto dat ik er langs fietste en dat het net voorjaar werd. En dan de omgeving, totaal onbekend geraakt. Dat het alleen maar om de kleuren gaat en de vormen en de chaos en de structuur en de rust. Want ja, dat zoek je dan in een schilderij. Aan de ene kant is het een gevecht dat je de dingen helder wil houden en dat je denkt, ja, maar het leven is niet alleen maar die mooie bloesemboom. Het is ook in die chaos en in die troep. Je maakt er iets positiefs van, namelijk een monument voor het leven. Nou, deze bijvoorbeeld. Wat ook tof is, is dat je meerdere, sowieso één schilderij uitlicht is al mooi, maar als je een tentoonstelling krijgt, nou, dat zijn allemaal nummers en je laat een heel album zien, maar je kunt veel meer vertellen. Het zijn 9 schilderijen, maar je laat eigenlijk wel 19 schilderijen zien. Het verduidelijkt elkaar. De hele tentoonstelling en al die schilderijen gaan er eigenlijk om dat je het onbekende durft toe te laten. En loslaat waar je goed in bent, of ja, anders hoef je niet meer te schilderen. Dus je moet iedere dag denken, wauw, een nieuwe schilderij, lekker dingen doen die niet mogen. En die je niet eerder hebt gedaan. Hier liet ik bijvoorbeeld, ja, fictie. Dat je kleur toelaat en fictie en het onbekende. Misschien pakt dat wel veel meer de kern van de werkelijkheid in je omgeving. En dat spel met elementen uit, juist heel specifiek uit de werkelijkheid. Daar bouw je uiteindelijk een compositie mee. Nou, dit zijn plekken waar ik allemaal nog nooit ben geweest. En het wekt de illusie alsof het plekken zijn die er zijn. Net als de titel Lofoten, ik wist niet eens wat het. Dat klinkt sowieso geheimzinnig. En het is een eilandengroep in Noorwegen. Omdat ik het licht wilde schilderen en dat zie je daar heel goed. Je hoeft er niet specifiek geweest te zijn en dat vind ik zo lollig. Je gebruikt plekken uit een wereld waar je zou kunnen zijn. En dat is ook bijvoorbeeld, ja. Het is heel leuk om een zebrapad te vermengen uit New York waar je liep met die berg in de verte, met die eeuwige sneeuw. En uiteindelijk een soort droomlandschap ervan maakt. Ik denk, wow, dit pakt veel meer de kern van wat ik wil vertellen dan dat je precies een boom naschildert. Of dat. Dit zijn de meest stedelijke van de serie. En ik schilder heel vaak. Alleen maar steden. Dat ik dacht, ik wil graag een schilderij maken, want ik hou zo van die steden waar je was. Omdat de stad voelt zo precies goed bij je levensgevoel. Dat je denkt, dat je de geschiedenis ziet van oude steden. En dat je die oudheid ziet en dat je geschiedenis voelt in het verleden. En dat vermengd wordt met dat nieuwe, wat er nu mooi nieuw gebouwd is. Ja, en die kant belichten van de stad. De donkere kant en de lichte kant, daarom hou ik zo van steden. En dan de lucht gezien vanuit de stad, vanuit het vluchtige. En dan kijken naar de sterrenlucht. Dat schilder ook heel vaak. Nou, dat is dit. Hier heb ik Rotterdam gebruikt. Hou ik erg van en kom er graag. En dan, je staat met je voeten in die stad, op de grond. En je kijkt naar de eeuwigheid. Je haalt hem uit. Nou ja, die bergen zijn er niet. En een Hollandse lucht. Dat ik fan ben van de Haagse school. En die luchten. Dat ik denk, ik wil eigenlijk alleen maar luchten schilderen. En ik voel me daar zo mee verbonden. En als ik schilder, dan. Ik denk, nou is een rustig landschap. Of een rustige romantie. Ik laat alleen maar zien hoe mooi de lucht is en de wereld. Maar het wordt altijd volgebouwd bij mij. Maar omdat ik dat eerlijk vind. Ik denk, zo is het. Het leven is niet alleen. Hoe kan je nou mooi poëtisch, rustig landschap schilderen, terwijl dit er allemaal aan de hand is. Nou, daar ben ik dan mee bezig als schilderend en dan gebeurt er van alles. Ik weet van tevoren ook niet wat ik ga plaatsen en waar. Dat zoek je dan en dat haal je weer terug en dat zoek je weer op. En dat knal je eruit.
En dan wordt het uiteindelijk een dynamisch landschap. En dan uiteindelijk moet het wel weer gaan om het mooie, rustige Haagse school, romantisch landschap waarin alles goed is. Maar die onrust zit er wel in. Hierdoor komt de titel ook Lofoten, want het is namelijk de plek, die heb ik gebruikt, waarvan ik niet wist dat het Lofoten heet. Maar mensen herkenden de plek door die rode huisjes en nou, wat ik zeg, het gaat over het licht wat ik wilde laten zien en zoeken en schilderen. Iedere schilderij had ik zelf behoefte aan het licht, had ik zelf behoefte om die strijd of chaos te laten zien. Dat is meer een chaos schilderij van alle fragmenten wat zo samenkomt. Maar dit is mijn laatste schilderij ook. Het laatste van die serie. Het was ook nog maar net, het was nog niet eens droog toen Ralf kwam. Omdat we werken gingen uitzoeken voor deze tentoonstelling. En het was mijn laatste schilderij. Ja, ik ben er nog mee bezig. En toen ineens, ik keek ernaar, ik denk, bezig? Hij is nu af. Bij deze. Want hij is zo mooi helder, vind ik. En eigenlijk, misschien heb ik al die drukte en chaos wel nodig om weer tot een nieuw helder beeld te komen. Er zit wel dynamiek in, waarvan ik vind dat moet er altijd in, want dat ben je zelf, dat is het leven. Maar hij is zo mooi helder en open gebleven. Vroeger werkte ik ook meer met die strakke lijnen en rasters over plekken heen, want ja, daardoor sta je heel ergens anders. Hè. Wat is je standpunt? Waar sta je? Alles wat ik zocht en probeer en in die andere schilderijen stopte of vond, dat zit hierin, maar dan helder. Ja, dat kan je niet altijd afdwingen dat het dit wordt. Dus zo kom je tot een nieuw beeld. En zoals ik begon te vertellen, het is ook werken als een soort van collages. Je haalt dingen uit andere werelden, ook mentaal. En wat doe je met al die herinneringen en plekken? Dit is bijvoorbeeld een huisje dat ik in Barcelona was. Maakt niet uit dat je dat specifiek hoeft te weten. Alles is hier perfect in balans. Die dynamiek zit er nog in, maar subtiel alleen door die lijn. De herkenning zit er nog wel in. Ja, en alles gaat om die kleur en de lucht, dat noorderlicht, in balans. Ik denk, ja, zo, hier ben ik misschien wel het meest tevreden over, het laatste werk. En heb je dan een hele serie voor nodig. Nou, ik ben heel trots op deze tentoonstelling die ik nu ook voor het eerst zie hangen. Want het is alleen nog maar in mijn atelier geweest en dan zie je het geploeter en het gezwoeg en het zoeken en het vinden. En dan hangt het hier ineens op de mooie museumwand uitgestald. Het ontroert me wel dat het hier mag hangen.